En dit is eigenlijk heel erg mooi om het voor de dames een soort van een beetje terug te doen. Of om het roeien een goed doel eigenlijk te geven. En dat is wel heel bijzonder voor mij. Nina heeft diabetes en roeit woensdag met haar team 100 kilometer onafgebroken. De wedstrijd start in Leiden, gaat via de Haarlemmermeer naar Amsterdam en zakt dan weer helemaal af naar Delft. En dat allemaal voor de stichting JDRF, die zich inzet tegen de ziekte diabetes. Uiteindelijk kwamen de dames na een training zonder mij, wat ik ziek op bed lag, toch met de vraag of we eigenlijk voor dit goede doel geld wilden gaan ophalen. Diabetes is een chronische aandoening en het onderzoek ernaar vordert eigenlijk maar langzaam. JDRF financiert onderzoek naar de ziekte en wil daarmee het leven van mensen met diabetes structureel verbeteren. Je moet dus afhankelijk van hoeveel suikers, dus hoeveel koolhydraten je eet, moet je op een bepaalde ratio insuline spuiten, zodat je lichaam optimaal die suikers om kan zetten in energie. Je bent gewoon de hele dag eigenlijk vermoeid. De ringvaartregatta is met 100 kilometer de langste onafgebroken roeiwedstrijd ter wereld. Twee keer per week een boottraining gedaan. En ongeveer gemiddeld gaan we dan 2 uur lang het water op en roeien we 20 kilometer totaal. Die wedstrijd 5 keer zoveel. Ja, dat wordt er best wel pittig. Want je merkt nu wel dat na de 20 kilometer dat de meesten wel last hebben van hun blaren, je benen. Je voelt je rug wel pijn doen. Dus ik denk dat de wedstrijd, de 100 kilometer, dat vooral mentaal heel erg zwaar gaat zijn. Hoe ga je dat dan doen met die insuline? Minder insuline spuiten. En eigenlijk moet je constant met een bepaald tijdframe genoeg eten. Nina en haar team halen geld op hun website actievoortype1.nl. Kunt u hier alles over lezen. De wedstrijd van de dames begint aankomende woensdag om 7 uur 's ochtends in Leiden-Dorp.